Moele met Pelt, van harte welkom. We hebben gewoon voor u het hemmen van de geliefd vragen. Verborgen is gaan kijken in Beekdalen. En daar zitten natuurlijk ook zat interessante parkstadders. Alleen zitten ze zich het verspreid natuurlijk met al die kernen en dorpjes. Maar er is bijvoorbeeld één dorpje, daar zit, dat barst van het muzikale talent. En er gebeuren hele bijzondere dingen. En daar hangt van u in van Peter Ummels. Van harte welkom. Ja. Fijn dat ze met me wilt skallen. Ja, fijn dat ik hier naar de Parkstad mag komen. ja, dat is zelf ook van de Parkstad. Ja, dat is altijd zo. Hulsberg is altijd zo'n beetje arendsgenoot. Twijfelgevallen. Ja, grensgevallen. Ja, Heuveland en dan de ene vult zich meer parkstedeling. Maar ja, ze vinden alles leuk. Dus. Prima, verzetten als je ligt erbij en gewoon de uitgebreid bespreken. Wat wil ze drinken? Doe maar een cola. Cola? Ja. Does. Peter Ummels. Ziek dat ze met me wil skallen. Vergrond ik van alles vragen, maar voor beginnen natuurlijk bij het begin. Waar stond het meegstje van Peter? Ja, dat sting in Zevenaar. Wat hè? Ja, dat wordt toen de woonplaats van mijn ouders. Pap daar woonde voor het werk, werkte bij de Rijksbank in Arnhem. En papa is van Heerlen en mama is van Spekhei oorspronkelijk. Maar ja, die zijn door het werk toen door terecht gekomen. En toen ben ik geboren. In Westervoort woonde die toen. En ik ben in Sikoos in Zevenaar geboren. En toen ik 2 jaar oud was, ben ik naar Arendsgenoot verhuisd. Ik kan niet zeggen geboren en getogen. Ik ben wel getogen in Arendsgenoot, maar geboren ben ik toch nog echt in Zevenaar. Ja. Maar ja, dan toch nog een hele bijzondere plek op de wereld Arendsgenoot. Maar daar komen we nog uitgebreid over te kallen. Want destijds waren er wel nog een lagere school in Arendsgenoot of basisschool? Nee, Arendsgenoot heeft nooit een eigen basisschool. Nee, altijd Hulsberg. Ja. Hulsberg, Buurman de Riek. Ja, precies toch. Ja. En die is toch heel bloeiend. Mijn eigen kinderen zitten er inmiddels ook. Ja, dat is niet zo'n school die tegen sluiting aanzet of moet. Maar Hulsberg is ook een grote kern, ja, want dat is natuurlijk in veel van die klingerkernen is het wel deks lastig. Ja. Hey, en van hoe het dingen in middelbare school? Ja, basisschool Hulsberg heb ik dat gedaan. En toen ben ik naar de middelbare school in Valkenberg geweest, Stellemaris Valkenburg. Inmiddels besteedt die niet meer, is opgegaan in Stellemaris Meersen. Daar heb ik toen destijds nog de ouderwetse goed old MAVO heb ik dat gedaan. En toen wist ik eigenlijk niet wat ik wou. Toen denk ik, ik wil gaan met techniek. Ik ben altijd wel een beetje handig geweest. Ben ik naar de MTS geweest, hier in Heerlen, bij Arcus. Maar ja, dat waren die jongens wat bij mij in de klas zaten, die kalden allemaal over brommels sleutelen en lasje hier en lasje daar. En ik word alleen maar met muziek bezig. Dat was alleen muziek in de kop. Ja, dus ik merkte al vrij gauw in dat jaar dat niks voor mij was. Ja. Dus ben ik maar gauw mijn rijbewijs gaan halen in dat jaar. 3 keer per week rijles, want ik hoor op een gegeven moment bij die opleiding ben ik afgehaakt, halverwege het schooljaar. En toen ben ik toen naar de detailhandelsschool, ondernemer-manager gaan doen, ook geen hele bij Arcus. Omdat ik dacht, dat heb ik altijd wel gedaan, dat is altijd handig. Een beetje ondernemers heb ik afgemaakt. En toen koos ik eigenlijk naar het conservatorium doorstruimen vanuit mbo-opleiding. Was dat niet lastig om op dat conservatorium aangenomen? Want het is op het conservatorium in Tilburg. Ja, dat kwam omdat mijn docent, Han Hoefnagels uit Hulsberg, dat is gewoon mijn docent geweest, hij had ook daar les gehad. En hij zei, dat is een fijne hoofdvakdocent. Bij een conservatorium is het heel belangrijk dat je een klik hebt met die hoofdvakdocent. Dus de docent het vak leert. En met hem hebben ze ook heel veel 1-op-1 lessen natuurlijk. En als de klik er niet is, dan moest ze vooral naar een andere opleiding kijken of een andere school. Ik ga die klik wel met hem, man. Dus ik ben via mijn oude leraar eigenlijk in Tilburg meteen auditie gaan doen. Ja. En dan wordt het eerste jaar moest er nog het aan geschaafd werden. Toen zei ze van doe nog maar een jaartje vooropleiding. En toen dan ging ik dus 1 keer in de week naar Tilburg, had ik dat wel eens. Hadden u voor saxofoon? Hoofdvak, dat wording instrument, al van het begin af aan. Ja. En klassiek saxofoon heb ik toen gestudeerd. En jaartje vooropleiding. En toen ben ik in Tilburg aangenomen en heb ik die opleiding daar ook afgemaakt. Dus zodoende, en dan rolt ze een beetje de muziek in. Ja, en dan dat volg ik me helemaal af. Je bent het conservatorium afgestudeerd, ben je dan muzikus of muzikant?
Nou, ik vind mezelf vooral een muzikant. De kind ook nog wel, de kind natuurlijk nog een HBO Plus heet dat dan. De extra opleiding kent ze nog een beetje uitvoerend muzikus, kent ze nog gaan doen. Ik heb gewoon docerend muzikus gedaan en dan, ja, ik voel me vooral muzikant. Okay. Muzikus, daar moest het toch volgens mij nog net meer voor doorgeleerd hebben. Ik heb het wel eens lekker aan Luut muziek gevraagd, maar geen ken ik daar nu echt een duidelijk antwoord dat is ook op zich ook wel een goede vraag. Ik heb er eigenlijk ook voor de veel iets over gedaan. En dan moet ik me hem opschrijven voor nog een andere keer. Ja, dat is een goede, ja. Hey, maar wat me nu zo boeit, Peter, dat is dat de kiem van dat muzikantie en dat de sax en dat ganse gehoor, dat is eigenlijk ook geboren in het eigen dorp. Ja, zo wie dat heel vaak gebeurt met muzikanten of... Ze komen bij een korps. En ze komen, maar ik ga het dan vooral over het dorp Arendsgenoot. Dat vind ik zo bijzonder. Er is geen bekker meer, er is geen slechter meer, nog geen weetschap meer. Nee. Maar dat korps hield door de ganse boel bij je. Ja, dat klopt. Ja, dat hoor ik wel. Ja, dat hoor wel leuk, want mijn oude Sabi zei, die komen uit heel aan Spekheid, dus die zijn op een gegeven moment ook vanuit het werk moest papa terug naar het zuiden, hij heeft er een Maastricht gebracht, maar ik solliciteerd. Kwamen voor, mijn ouders gewoon op huizenjacht, zag ik zeggen, toen der tijd. En die kwamen in Arendsgenoot doen. Die hadden er voor de rest helemaal niks met. Dat wordt toevallig een mooi Frieslandhuis en dat wouden ze hebben. En dat hebben ze gekocht toen. Ik ben daar opgegroeid, mijn broer is daar wel geboren. Ja. En vervolgens komen de buurtgenoten vragen, wanneer komt eens bij de fanfare? Ja. Zo heet dat dan, hè, zo'n dorp. Ja. Ja, ik kwam op, dat vind ik wel leuk. De jongen gaat muziek laten bijbrengen. Hè. En zo groeit dat dan, en dan groeit ze in zo'n gemeenschap. En dan, ja, op een gegeven moment is dat gewoon vanzelfsprekend allemaal. En dan maken ze zich talenthubs. En mijn buurman was ook mijn saxofoonleraar, dus die lijntjes worden heel kort. Oké. Het kunt dan weer alle nu bij je, maar ja, het is wel verzin met die programmaatje Onze Verein maakte komen voor een keer op die concerten die er op het einde van het seizoen doet voor de zomervakantie. Ja, klopt. Dat wordt geweldig, hè? Zo'n dingen gebeuren dan allemaal toch maar bij dat Sint Clemens. Ja, en we hebben daar nooit zo bij stilgestaan. Het is ook niet zo dat die vereniging dat deed om zich naar boete toe dat te profileren of zo. We vingen dat eigenlijk ook binnen normaal. Het klinkt heel stom. We merken ook wel door de reacties van de boetewereld dat het ook wel redelijk bijzonder is om dat voor elkaar te krijgen. Ik bedoel, we hebben dus nu al jarenlang achter elkaar inmiddels 3 avonden door een soort groot dinner-gala-concert in een locatie die wordt gewoon vanaf 0 opgeboekt. Dus het is niet dat we in een of andere theaterzaal gaan zitten of zo. Ja. En vervolgens gewoon diezelfde vrijwilligers, in ieder geval 80%, die gaan dus nu over 3 weken, daar ben ik dan ook een van, gewoon die weer de tentstijd opboeren. En die stond daar weer een hele week te schoeften. Daar komt het uitgebreid over aan. Dus, maar, dat is best wel bijzonder, dat klopt. Dat is... Ja, ik vind het fascineert me gewoon. Maar goed, de best bij die fanfare, allemaal mooi en aardig, maar de best afgestudeerd muzikant en van de fanfare. Het is zo niet zo aan. Nee, dat klopt. Dus dat is een ander bandje begonnen. Ja, een Tiroler bandje ooit. Ja, dat wordt ook wel leuk. Nee, ja goed, via het conservatorium, ik zou er altijd in bandjes en Boes en de Wildcats hebben gezeten. Outside vroeger, een jeugdbandje, daar word ik 13, 14 jaar, wie verdomme begosten. En van dood, ja, heb ik altijd wel... Ik voel mezelf vooral entertainer. En daar is dus uit voortgekomen dat voor inmiddels 19 jaar geleden de band Wiers en Spitsen hebben opgericht met het jonge Oude Dorp, ook weer. Jos Giese, Erik Heijnen. En daar hebben we er nog 2 lui gezocht. Dat is toen die Wiers en Spitsen geworden. Ja. En, voor die paar lui die het misschien niet weten, Wiers en Spitsen is natuurlijk wel een hele bekende naam in het feestcircuit. Ja, klopt. En niet tussen de schuifduren, maar echt een grote, festivals, grote feesten. Duitsland, ook, Oostenrijk ook. Ja. Nationaal eigenlijk, ze zeggen. Dat is toch een gek, hè? Ja, daar ben ik wel trots op. Dat is... dat is zo gegroeid. Voor stingen met 5 man eigenlijk binnen altijd wel met de neus dezelfde kant op. En voor dezelfde ambities. We worden eigenlijk ook allemaal wel beroepsmuzikant. In ieder geval het grootste gedeelte. En vanuit zo'n basis kent ze, als ze wil, en de maakt de goede keuzes, kent ze best heel wijd komen. En ik denk dat we inmiddels wel best een grote
groot bereik hebben met onze band. En Ja. ja, wat ze zei, we komen overal. We gaan het nooit weer naar Wenen, naar Stuttgart en Ja. zo. Dat is Ja, echt, dat bedoel ik. Ik bedoel, ja, mensen een beetje volksdings. ja, dat Die klopt. jongens die maken een paar Ja, uren ja, open. ja. Ja. En, Maar het scheelt gewoon als ze niet aan het merk voor... Kijk, in het verleden zijn ook het bandleden afgehaakt. Voor hebben het wissels gehad. En het kwam vooral ook altijd doordat dat niet met de thuisfront te combineren wordt. Die durfden niet de keuze te maken van gewoon 100% voor die band. Ik heb nog een baan erbij, dus ik doe het toch. Ja, ik trek dat niet meer. Dat is vaak dan gebeurd. ja. Maar de maakster wel, als ze wel die keuze maken, en dat heb ik ook gedaan, om 100% of te gaan, dan kan ze best wel wie komen. Ja. Want het repertoire is, er heb je nog We hebben ook eigen nummers, ja. eigen nummers, hè? Dat is wel een beetje erbij, dus het is, ja, we hebben heel Rosie, waar iedereen als wel van kent. En dan hebben we er nog wat andere liedjes gemaakt. En ieder jaar is er wel een zo een beetje erbovenuit springt. Maar daarna hebben we vooral ook succes. En ook in het buitenland is dat door die mash-ups heet dat dan. Door het mixen van volksmuziek, instrumenten en klanken met moderne dingen van Avicii en noem maar Ja, op. ja. Dat is het recept. Dat is het recept. De mix. Ja, de en, mix. dan snel achter elkaar door, zoals dat tegenwoordig wel verwacht wordt. De boog moet de hele tijd gespannen staan. Ja. Nou ja, met de vaste lovend ben het even draaien in te kakken. Dan zet maar even Hey Rosie op en dan kun je het wel weer goed. Hè? Ja. Hey, klopt. even terug naar de muziek. Ja, het gaat alleen maar over muziek. De kees voor die favoriete nummer. Kies toch een nummer van een andere band. Ook zeer bekende naam in het Limburgse. Die Ja. niet meer besteedt helaas. De Schintaler. Mijn Limburgs land. Ja, qua muziek ben ik heel breed. Maar dat nummer, er zijn wel meer nummers van onder andere de Schintaler. Dat wordt een beetje in de tijd dat veel volk die mannen vroeger vergingen door 10 keer per jaar heen. Hè. Dan we naar die feest staan, dan we naar die. Ook een beetje vuurbeeld. Ja, ook altijd een voorbeeld geweest, zeker. Ja. Zeker in de beginjaren van Wiesenspitsen ook wel gekeken. Hey, hoe hebben die mannen dat gedaan? Wat hebben die goed en wat hebben die fout gedaan? Wat kunnen we ervan leren? En ook muzikaal gewoon, de Oostenrijkse schwung, die je ziet natuurlijk ook al. En hebben ze als eerste in Limburg een beetje gebracht. Maar ik ging vroeger dus altijd naar die jongens en ik ging voor op stap. En dat waren de tijd dat ik 16, 17 was. En dan ging ik voor die tenten naar. En ja, daar heb ik wel hele goede herinneringen aan. Oké. Dus ik vond het wel vond het een chic nummer. Ja. De Schintaler, mijn Limburgs land. We gaan het sloesteren. Mijn Limburgs land, het land van mijn geluk. Wo ik al ben, en sprong ik naar die terug. Wo ik ben getogen, en ik al ben geboren. Ik heb mijn hart aan Limburg verloren. Verhouden het je al even erover. De Tent State, dat is het tentfestival van Arendsgenoot. Ja, van klopt. Sint Clemensen van Vaar. Nou ja, het is nu een van deze dagen. Het is ook niet dat we daar nu reclame voor moeten maken, want het is allemaal stief goed verkocht. Hè. Normaal wel, joh, maar ook veel merken dat de festivalisering een beetje tot stilstand komt. Dus er zijn nog geen kaarten voor de zaterdag. Oké. Maar de rest is goed verkocht. De zondag Nou, is ja. stief goed verkocht, vrijdag is goed verkocht. Ja, Dus- daarom. Nou ja, er zijn nog 10 kaarten voor de Samsung. Ja. Houd ik erom. Maar in ieder geval, het is wel dus... Ja, mensen, kijk, wie veel feesttenten houden voor 30 jaar geleden. Ja, hè, ja, Rum. dat klopt. En wat hoort er voor dan nog over? Dan is een van de weinige Ja, de ja. Tent State. Dat klopt. En die grote is ongekend op het moment. Ja. Ja, dat is ook daar stof voor soms wat van te kijken. Maar ik denk dat het recept toch een beetje is groot geworden door klein te blijven. Hè. De bekende bank heeft dat volgens mij ook goed geroepen. Maar dat geldt eigenlijk voor ons ook een beetje. We hebben nooit verzin. In de jaren 90 bijvoorbeeld ook, voor de Schintaler. Ik weet dat de Schintaler, dat zijn ook wel... Op een gegeven moment worden die getaan qua populariteit. Maar we hebben bijvoorbeeld nooit de Schintaler in die tijd gehad. Want dat was voor ons te groot. Ja. En we gezegd, dat is maar normaal. Voor je fietsenframe en van zo'n bandjes en zo. Dat wordt allemaal prima en dat leeft goed. En dat wordt altijd een stabiel evenement. Op een gegeven moment, begin of eind jaren 90 moet ik zeggen, leeft dat ook terug. En toen hebben we een nieuw plan geschreven. Dus onder andere Maurice Pluimakers heeft dat toen op zich gepakt. Kent ze ook misschien wel van de geleende. Van de geleende, ja. Hij zit ook in het bestuur, dus voorzitter bij Ja, ons. En die ja. heeft toen samen met een paar anderen hebben die zich in een competitie bij elkaar gepakt en hebben die de Tentstijd verzonnen. Vroeger wordt het zomerfeest de Arendsgenoot en nu is dit dan de Tentstijd sinds, in mijn kop, begin 2000 ergens. En die zijn daar aan gaan boeien, die zijn gewoon kijken wat willen ze op dit moment en die hebben dat de show zo gezet. En
dat is langzaam weer Waal vanuit de kern, moet ik wel ook altijd erbij zeggen. Kijk, we rijden altijd een 300 man in de jeugd Arendsgenhout, die komen altijd naar de tent. Maar dat wordt op een gegeven moment ook te weinig. Al is het omdat ze niet kunnen slapen. Ja, dat kan ook nog. Ja, het zal best zo geweest zijn, ja. Maar het heeft wel in de naam van Vreugderoet nog een beetje. Maar het wordt ook wel, op een gegeven moment, dat zijn veel niet vergeten, want ik ken het nu over de succes, maar er zijn toen ook wel slappe jaren geweest, waardoor we hebben gezegd, we moeten dat nu met gaan doen. En we hebben dat gelukkig op tijd kunnen doen. Maar wel altijd met een basis vanuit de gemeenschap. Er waren altijd 300-400 man, die waren altijd in die tent, ongeacht of toen een Pietje of Jantje of netwerk op de buurt sting, wat we in het begin jaar veel gehad hebben. Die kun je maar altijd. En vandaag is het weer groter gaan groeien. Ja, nu zit voor op zondag zit voor 2500 man in die wei. Dat is echt... Ja. En doe, met vier in spitsen steeds, zullen ze ook wel op de bühne staan. Ja, dat is maar dat best ook gewoon in het comité, in de projectgroep, werkgroep, die nummer het. Ja, daar zorg ik al veel wie in spitsen, zorg daarin. En dan zijn de lijntjes natuurlijk kort. Dus als eerste echte optreden van Wiers en Spitsen hebben we 19 jaar geleden ook in de tent gedaan op zondag. Oké. En toen zijn we begonnen met het thema. Try-out. Ja, precies. En dat wordt, ik vergeet dat nooit meer. De zondag wordt tot dan toe. De vrijdag en zaterdag die lepen dan heel goed. En de zondag wordt altijd zo'n beetje zo'n nazit. En dan wordt een beetje früh shoppen nog. Een blaaskapel en attracties voor de kinderen. En we begonnen dat toen. Dus we gingen ons eerste echte optreden daar doen. Ja, en ik weet nog goed dat toen een hoop jullie moesten bijspringen achter die barren. Want op zondag worden dan in plaats van 4 barren worden maar 1 open of 2. En die andere 2 worden dan toe, want dat wordt niet nodig. Nou ja, dat hebben ze geweten toen. Wie we dat het eerste optreden deden, ja, dat wordt echt fantastisch. Oké. En vandaar is de zondag eigenlijk nu, ja, zelfs aan de kaartverkoop te zien, de meest succesvolle dag van het hele weekend. Dat is echt ongelooflijk. En het is ook allemaal weer ten bate en ten eerdere meer en glorie van de fanfare. Ja, dat klopt. Ja. En die draait erop. Die draait op. Ja. Want bijvoorbeeld die concerten die er geeft, dat is nogal, vertelde me toch Cyril, de voorzitter van het club. Dat kunnen verdoen om dat voor geld te verdienen. Dat is zo, ja, dat is echt zo. Dus dat gaat wel terug naar de gemeenschap. Ja. Voor hebben sterker nog, voor hebben van Vaarde een jaar of, dat zal ook al 10 gelezen geweest, wie die concerten begosten. Hebben we gezegd, we gingen 1 keer in de 5 jaar op concours normaal. Dat kostte met uithulpen en de extra directie kostte dat €20.000. Ja, een concours met gaat troem en dran. WMC of zo. Ja, dat wordt al nog niet eens. Maar we gingen normaal op concours in de Rode Hal of in de Oranjerie of zo. Ja. Voor Vader gezegd, dat hoeven we niet meer, vind ik wel helemaal leuk. Maar we hebben wel gezegd toen dat budget van die €20.000, dat gaan we wel aan muziek uitgeven, want we zijn een muziekvereniging. Toen hebben we gezegd, die concerten die mogen rustig minimaal €4.000 per jaar kosten. Mensen moeten er toch nog entry voor betalen, want dan kunnen ze anders nog niet te kosten. En die filosofie hebben we nog altijd over dit concert. Dus door inderdaad onder andere de tent, kunnen we dus die themaconcerten doen. Maar kunnen we ook bijvoorbeeld nu die hele populaire NTO, Nieuw Talentorkest is dat. Het zijn een soort orkesten hoe dan zij-instromers en lui die vroeger een instrument spelen, die kunnen dan op een leuke manier weer kennis maken met muziek, met een blaasinstrument. Ja. En daar hebben we inmiddels 3 van die orkesten opgericht. 3 lichtingen zal ik zeggen. En op een gegeven moment fuseren die dan samen weer tot 1 korps. Maar we hebben inmiddels 50, 60 man die bij zo'n NTO zitten. Dus los van de gewone fanfare. Hoeveel is ze? 50 tot 60 lui. Zo. Dus dat is gewoon een complete tweede fanfare eigenlijk. Ja, kweekvijver. Ja, en ook die projecten, die kosten ook geld. Dat is gewoon zo. Dat kan ze ook alleen maar doen als het hebt. Maar we besteden het, nogmaals, en dat vind ik wel erg belangrijk voor een muziekvereniging. Geen spaarclub, geen noem maar op. Het moet wel aan de muziek besteed werden. Ja, het lijkt me een geweldig uitgangspunt. Ja, Peter, om dan toch nog even ongezellig te eindigen. Die organisatie Talent had ze ook nog gestorken in de politiek in Beekdalen. Ja, dat hebben we ook gedaan. Ja, ik denk niet gewoon eens een gokje wagen is flauwekul. Ik ben altijd wel erg geïnteresseerd geweest in politiek, ook landelijk en lokaal ook wel. Ja, goed, toen vorig jaar de verkiezingen kwamen, toen ga je daar maar weer eens over nadenken. Dus dat gaat voor mij, en toen was links-rechts benaderd. Hè. En toen dacht ik van, dat komt wel goed. En ik ga net te weinig voorkeurstemmen om rechtstreeks naar orde te komen. Ja, de meesten nu dachten dat ik gewoon als lijstduwer sting, maar ik heb echt wel ambities om serieus te orde te gaan. Oké.
Maar dat is allemaal niet erg. Dat is net niet gelukt. Maar ik ben burgerraadscommissie lid. Oké, als de mensen prima. nog eens een vergadering erbij. Ja, en de Chris staat een beetje met van de zijlijn en zo. Ik vind het wel interessant zo. Moest wel geduld hebben, daar ben ik wel al achter. Maar voor de rest... De Bisbeekdaler of de Bis het niet. dat bedoel ik. Ja. Dat bedoel ik. Peter, ziek dat ze met ons gekald had. En het was heftig interessant, moet ik zeggen. Versleten Arm en Elske. Ja. En wat die boodschap voor de lui heen? Ik hou het gewoon simpel houden. Gewoon. Ik wens je allemaal een hele fijne zomervakantie. En bezoek een paar leuke culturele evenementjes. Arends nou, dus ook gaat te doen, begin augustus. Gewoon vakantie. Zondag. Voor dich ook, hè? Angerkier bij Moelen met Pelt. Maar als ze alleen maar werkt en je hebt geen ontspanning, dan, dan hield ze het leven niet vol. Dus we slopen wel heel weinig, maar we genieten van het leven. Ja, en onze dochters ook.